Ik ben opgeleid als instrumentslijper eigenlijk. Dus fijnslijper. Microvertandingen, scharen en messen. Staalwaren uit Duitsland. Fijne staalwaren noemen ze dat daar. En dat soort zaken, dat verkeer je hek. En dat sliep je bij. 40 hier ben ik hier. Ja, zolang als ik oud ben ik hier in de zaal. Ja, en ik wie eerst in de verpleging, dus dit weer de bedoeling net. Maar ja, dan kom je een mandje in. En dan denk je, ja, dit is hem. Ja. Nou, en dan daar zei je het komen. Maar ja, ik vond het ook wel jammer dat ik de verpleging niet moest. Dit zijn messen van koolskeerapparaat voor de stalperiode. Die krijgen we nu in deze tijd en masse binnen. En de messen voor de skier. En dan krijgen we zo'n dikke 10.000 in het jaar van binnen. Ja, in het vak rollen, dat is van in de familie echt, hè. Van dus heid. Hij langzamerhand mij helpen, dan jongens. Dat is gevallen. Nou, de eerste keer natuurlijk met alles het afkeurt. Kom ik weer overnieuw doen. En dat gaat voor dus heid hetzelfde met machineheid, natuurlijk met mijn paken. Dat de boel dus opricht ongeveer in de, nou ja, 1910 of zo. Je vond het direct leuk. Je vond dit direct leuk van jongs af aan. Nou, leuk. Het is wel, ja, ik vond het wel leuk. Ja, vooral al die meisjes die je dan ontmoette. En die verhalen en wat ze ervan vonden. Dan kwamen ze weer, want ze komen altijd terug. En wie wel eerst heel erg wennen. Om de eerste keer hier die stap te nemen en voor die klanten, nou, dat vond ik wel moeilijk. Hè? Ja. En ja, je moest niet altijd bezig met alles op tijd maar het weer besteld worden. Ja, de verkoop, de administratie en dat moest allemaal met mij de huishouding erbij. En dat het weer net altijd makkelijk. Zonder de dames, zou ik maar zeggen, Beppe en mem en zij, dan had het niet klaarkomen. Het is een wisselwerking samen. Het is altijd, zij is fremant. Ze verzinnen het nog meer dan ik trouwens, maar ja, dat had ze bedongen. Maar ja, je maakt wel eens wat. Hè? Als dat net, die wisselwerking er niet is, dan had het net 110 jaar slieperij naar West. Dat kan niet. Sommigen zeggen, oh jouw man is altijd thuis en vind je dat net vervelend? Of dan hoor je van die met pensioen gaan weer dat verhaal van, oh dan zit hij altijd bij me. Nou, wij zijn het oorswind. Wij zijn zo op elkaar inspelen en ja, dat is gewoon, ja, je weet het net hoors en het is altijd doorgegaan en het is gewoon heel gezellig. En hij weer wel onder. He, altijd met zijn eigen werk bezig en ik weer boppen, dus Safa, je zit er net constant naast elkaar natuurlijk, dat ken ik niet. Nee, maar het was wel een beetje downstairs en upstairs. Ja. Ja. Wie is dat de verhouding? Ja, ik ben upstairs. Ja, zij is dus upstairs en downstairs. Ja. Nee, maar nee, dat is allemaal flauw. Een beetje op haar passen was het allemaal wel een beetje... Maar, nee hoor, we passen op elkaar en nee, dat is altijd goed gegaan. Ja, nee, er is overal wel wat. Tuurlijk, dat jij er ook bij. Ja, maar dat vertel ik niet. Nee? Nee. Maar ja, nou, na 50 jaar komt er dan een eind aan, dan hebben wij hier geen opvolger. Hè? Nee, dus, en dat vind ik dan, aan de ene kant is dat het ambacht, dat het zo teloor gaat. Ja, dat is dan wel jammer. Maar wij zijn er wel klaar mee, want het is net zo, nou we houden nou op, eind van het jaar. En dat hebben we dan beslist in de vakantie of zo. Nee, dat hebben we al 4 jaar hebben we dat al gezegd. Nou, daar is het eindpunt, dan houden we op. Ik hoor die bel niet, dat lijkt me het heerlijkste dat ik daar zit en, oh die bel, nee ik hoor de bel niet. We hebben echt het zin om straks voor jezelf eens wat te doen. Een derde levensfase, een nieuwe fase. Ja. En dat komt goed? En dat komt heel nauw goed, ja. Had je maar wat zoom leel, dat is het voornaamste. Maar eerst helemaal niks en, nou ja, eerst is een oorhoes en wie weet wat daar nog aan gebeuren moet en ja, dat binnen plannen. Nou, grote succes dan maar. Ja, dank u wel.